Een jildautomaat in Kolm is de nacht opblaast en daarna ramt met een auto. De auto vleeg in de brand en is tot de dierders banend achterlitten. De dierders hebben een onbekend jildbedrag meegenomen. De technische recherche doet verder onderzoek. De PvdA Friesland wil voortendaliks een volslijn verbod van het broeken van bestrijdingsmiddels in de Lelytielt. Oorleiding binnen de zoensklachten bij inwoners van Oudemadem, nadat het bestrijdingsmiddel metamnatrium van het loon het dorp oerstode. De crowdfundingactie om de groen van Baai Dellewal op Skilge te keepjen had €80.000 opsmieten. Particulieren beziekjes ervoor te komen dat er een hotel of villa's bouwd worden op het Duin. De gemeente zou de groen oerdwaan willen om een projectontwikkelder. Joen en vannacht Rijnwetter. 5 graden, een zwakke wind uit het noordwesten. Morgen ik kans op wat rein, maximaal 10 graden en een westenwind krijgt 3 en 4.